Wat ging er door je heen dat wij als Nederlands team uitgeschakeld werden? Nou, het was verschrikkelijk natuurlijk. Zeker met die EK die ik heb gehad. Het was in één keer gebeurd. Ik had er nog wat cd'tjes bij besteld, maar ik heb ze over. Ik weet niet, misschien kunnen de mensen bieden. Ik heb het heel druk gehad en nog steeds hoor. Maar ja, met het EK-nummer het was geweldig. Echt waar. Ja, natuurlijk ook nog eens een keer die prijs gewonnen van TV Oranje, €5.000. Ja, €5.000 aan promotiemateriaal. Dus ja, ik ben super trots. Ik moet ze nog wel opmaken trouwens. Ik word vrijdag geopereerd. Ik zou vrijdag hier ook eigenlijk zijn. Maar ik word vrijdag geopereerd aan mijn gehemelte. Er zit iets wat er weg moet. Dus ja. Maar weet je, wij vinden het top dat je er gewoon woensdag en donderdag gewoon bent. Ja, zeker. Nou, ik ben zelf ook hartstikke blij. Want het is hier een feest, een spektakel hier in Assen. Ik heb dat nog nooit meegemaakt, zo'n podium. Super. De nieuwe single is uit. Ik doe hem vanavond niet. Het is een beetje een ballad. Het is hier één groot feest natuurlijk. Maar die komt binnenkort. We gaan er een clip van opnemen. Ik zal je missen, dus hou het in de gaten. Binnenkort ook op TV Oranje. En zeker op Radio NL.